ben Edwin, ik ben de programmeur van Iduna. En we gaan hier op 20 en 21 juni de eerste editie van het Iduna Park Festival organiseren. Pieter Zwart, poppodium Iduna, facilitair. We gaan een festival organiseren op 20 en 21 juni. Het heet Iduna Park. Het is in de tuin en het park achter Iduna. De story is dat we eigenlijk sinds, ik ben nu 2,5 jaar hier als programmeur bezig. Voorheen hebben wij evenementen georganiseerd hier in het park. Het was weer lang geleden en we wilden dat graag eens doen. We hebben vorig jaar geprobeerd het van de grond te krijgen, maar toen kwam de gemeente eigenlijk te laat met alle dingen die nodig waren. En nu gaat het wel lukken. Hoe groot, klein, wat heb je in gedachten? Nou, dit hele gebied hier, dat gaan we gebruiken ervoor. En dit wordt dan het hoofdpodium. En we hebben ruimte voor 1500, 2000 mensen. Ik zeg altijd maar dat wij Iduna het grootste poppodium van Nederland zijn. En dat klinkt heel raar natuurlijk, want ja, wij zijn natuurlijk lang zo groot niet als Ziggo Dome. Maar als jij kijkt dus naar het park hier gewoon. Dit is gewoon geweldig. Ja. En in principe, maar dat doen we niet hoor, mogen we het hele park gebruiken. Nou, dan heb je gewoon een knoepert van een poppodium. Maar we houden het gewoon kleinschalig, ongeveer 1000 tot 1500 man. Dat is gewoon leuk en dat doen we in dit gedeelte. Nou goed, bij een poppodium heb je natuurlijk barren, je hebt daar sanitair. Nou, dat is in zo'n park allemaal niet aanwezig, dus dat moeten wij allemaal hier gaan neerzetten. Nou, bijvoorbeeld zoiets als het podium moet ook komen. Nou, dan hebben we hier dus van die speciale grondplaten. Zitten hier tegen het betonnen blok aan, vastgeschroefd. Dan kunnen dan de masten staan en dan kan de overkapping daarop. En dan hebben we een podiumvoorziening. Is dat een bestaand podium dan? Of moet je hem dat nog helemaal bouwen dan? Dat moeten we helemaal bouwen. Wow. Ja. We hebben zaterdag een dag waarop echt een beetje alternatieve rock, waar wij natuurlijk ook heel goed zijn in Iduna hebben. Met als headliner een van de 2 laatste shows van Root Boy, die de Urban Dance Squad gaat doen. Met zijn band die dat doet. De Pace Shifters die gaan Nirvana spelen. Die hebben dat ook net op Oerok gedaan. Ramcot uit België. Die hebben bij ons een succesvol optreden gegeven. Hippe band uit Gent. Bildstar is Bildstar. De rockers hier uit Friesland. En een nieuwe jonge ska-band uit Haarlem, Escalatie, wat echt de tip van mij is. Heel vrolijk en op zweepend. En Poppa J en de Holy Rollers is de legende uit Drachten. Die mogen openen, want er moet natuurlijk wel iets uit Drachten bij. En op zondag hebben we een dag waar we gewoon meer Nederlands en Friestalig willen gaan doen. En meer wat popgericht. We hebben onze vrienden van Dikhout, die vaak bij ons gespeeld hebben, die sluiten de boel af. Als laatste, we hebben de Kast met Siep. Higo uit Drenthe, die natuurlijk ook bekend zijn van de top 2000. We hebben Vol Gas hier uit de buurt, die mooi in het Fries zingen. En Janna en de Shaggy Draaiers, die bij ons een onuitwisbare indruk hebben achtergelaten op het podium bij de Hunekop. Dit wordt wel een uitdaging. We hebben het vaker gedaan en we hebben de fabrikant erbij, die komt trouwens uit Leeuwarden. Oké. En we hebben er ook mensen bij dus die dit eerder gebouwd hebben, tuurlijk. Maar dit in je podium dus? Ja. Maar dat moet wel groter werk. Ik bedoel, Van Dikhout en een Urban Dance Squad, die gaan net even op een boerenkar staan. Nee, maar hier komt echt wel een serieus podium hoor. Hoe groot wordt die ongeveer? Nou, 10 bij 8, 10 bij 10. Oké. Ja. En ongeveer 6 meter clearance. Hoogte is dat. Maar wat moet dit ongelooflijke productieklus wijzen? Want ik bedoel, het klinkt al je sympathiek, maar het moet wel gebeuren, hè? Ja, wij gaan ongeveer 2-3 dagen daarover bouwen. Iduna Park. Ja, leuk die wind. 20 en 21 juni.